blokken voor de naderende eindexamens, een herdenking voor Michiel de Ruiter en dan was het deze week ook nog Koningsdag. Goedenavond, het Zeeuwse nieuws van week 18 in deze Zeeland de Week. Oranje kleding aan. Check. Vlag uithangen. En dan het volkslied zingen. Wilhelmus van Nassau ben ik van Duitsend bloed. Overal in de provincie Koningsdag. Zoals hier in Goes. Spelletjes op de Grote Markt. Koningsdag met een prachtige stralende zon. Wat willen mensen nog meer? Wij zijn hier met de dansschool voor de gemeente Goes, waar we allemaal spelletjes aan doen. En jij staat bij welke afdeling? Ik ben bij zaklopen. Ga je zaklopen? Ja. Oh, wat leuk. Nou, dan kijken wij eventjes met jou mee als je dat goed vindt. Ja? Ja. Ja. Kom, ga maar. Oeh. Hoe belangrijk is dat, zo'n dag voor dit dorp? Ja, dat is heel belangrijk. Ja, het leeft gewoon en iedereen komt gewoon hier naartoe. Is gewoon super gezellig en gewoon heel erg uniek dat het gewoon nog steeds kan. Ik heb er niet op getraind. Aan de broek kan ik helemaal niet de handen, want eerst in de broeken, maar ja, dit op zich wel. Je bent best lang, volgens mij kan je met je tenen op de grond. Echt niet? De kleedjesmarkt in Terneuzen, ik heb het idee dat het elk jaar drukker wordt, hè? Ja, het wordt ieder jaar drukker, ja. Je moet wel op tijd zijn voor een goed plekje. Hoe laat was u weer? Ja. Ik was hier zelf om 2:30. En ja, dan begint het al. Dan komen de echte opkopers al, ja. Al wat kwijt? Ja, de helft. Rokken, kleedjes, €5. Kijk, het gaat heel vlug. Is toch gezellig? Ja, heel gezellig. Ik zou naar Amsterdam kunnen gaan, maar dat doe ik niet. Het is gezellig hier. De oorlog in het Midden-Oosten duurt voort en dat heeft grote gevolgen voor bedrijven in Zeeland. Soms direct en soms indirect, maar alle bedrijfssectoren merken het. Brandstof en grondstoffen worden duurder, materialen komen niet of te laat en investeringen worden uitgesteld uit onzekerheid. Sinds dat de VS Iran binnen is gevallen, zijn natuurlijk gelijk die maandag zijn de prijzen enorm gestegen. En dat merken wij gelijk. Van Keulen Transport in Middelburg heeft zo'n 80 medewerkers en 65 auto's. Salarissen en diesel zijn de 2 grootste kostenposten voor de transporteur. En de dieselprijs hakt er door de oorlog in het Midden-Oosten flink in. Ik heb het voor mezelf uitgerekend. Met deze hoge prijzen heeft het op jaarbasis €750.000 extra kosten voor de brandstof. Ook kunstmestfabrikant Yara in Sluiskil merkt de gevolgen van de oorlog. Aardgas is de belangrijkste grondstof voor kunstmest en de prijs van aardgas is sterk gestegen. Dat wordt doorberekend aan de boeren die kunstmest kopen. Tot op een bepaald niveau dat de telers zeggen, de boer zegt van ja, ik kijk naar alternatieven, iets minder kunstmest. Dat is ook weer een economisch optimum wat hij heeft. Dus dat is eigenlijk een kwestie van vraag en aanbod en de prijs op de wereldmarkt. De meeste boeren hebben 3 keer per jaar kunstmest nodig. Vaak hebben ze een voorraad. Wanneer kunstmest duurder wordt, hoeven boeren dat dus niet meteen te merken in de portemonnee. En voor Yara is het daarom nog niet duidelijk of de vraag naar kunstmest nu al afneemt door de hogere vraagprijs. Dus dat is eigenlijk hoe de markt in elkaar zit. Niet dat er op het moment dat het nodig is, de kunstmest, dat de boeren dan pas beginnen te kopen. Dus dat is ook een stukje risicospreiding van de boer. En ja, de komende maanden zal duidelijk worden van hoe lang houdt dit aan en hoe vertaalt zich dit dan daadwerkelijk in de markt. Maar vroeg of laat krijgen alle Zeeuwse bedrijven te maken met de gevolgen van de oorlog. Je ziet dat eigenlijk bijna geen sector er geen last van heeft op verschillende manieren. Van energieprijzen tot het niet aangeleverd krijgen van grondstoffen of halffabrikaten. Of het niet wegkrijgen, als ik zo mag noemen, van producten die wij exporteren naar landen in de regio waar de oorlog plaatsvindt. Voor de hele Zeeuwse economie heeft de oorlog een verlammende werking. Bijna alles is duurder geworden en producten komen niet of te laat. Ook voor bouwbedrijven hoor ik die opdrachten hadden om bijvoorbeeld een nieuw kantoorpand voor een bedrijf neer te zetten. Dat soort initiatieven, dat soort investeringen worden uitgesteld vanwege de onzekerheid die het brengt voor heel veel verschillende bedrijven. De aanhoudende droogte zorgt voor een grotere kans op natuurbranden in onze provincie. De veiligheidsregio waarschuwt voor een grotere kans op deze branden en heeft fase 2 afgekondigd. Dat is de hoogste waarschuwingsfase. Het is al langere tijd droog in de natuur. Zeker bij harde wind kan een brand zich dan snel en onvoorspelbaar ontwikkelen. Afgelopen woensdag was de sterfdag van Michiel de Ruiter. 350 jaar geleden overleed hij. Daar werd uitgebreid bij stilgestaan. Niet hier, maar in Italië.
Er werd een grote plaquette opgehangen in het gemeentehuis van Syracuse. En er was een kleine, bescheidenere plechtigheid op de plek waar zijn ingewanden destijds werden begraven, voordat zijn lichaam terug naar Nederland werd gebracht. Een plechtige, maar toch ook ontspannen sfeer vanmorgen. Een officieel graf kwam er destijds niet en dus verdwenen de ingewanden van de grote zeeheld hier, anoniem onder de grond. Onder de bezoekers ook de organisator Frits de Ruiter de Wild, de 12e generatie nazaat van Michiel. We zijn met het hele bestuur en nog eens bijna 100 Nederlanders deze kant op gereisd om hier een hele ceremonie, een symposium, een plaquette te onthullen. En dus ook op deze wat bescheidener plek, maar de echte plek, een daadwerkelijke krans neer te leggen. Honderden jaren was niet duidelijk waar de resten waren begraven, tot Frits op onderzoek uitging en na tussenkomst van de paus wist hij waar hij moest zijn. Waarna hij een herdenking op touw zette. De groep mensen waarmee we dit gedaan hebben, die groeide over de afgelopen jaren alleen maar. Ik heb de beginvraag gesteld en daarna is het alleen maar groter geworden. Van de burgemeester van Syracuse, de aartsbisschop die er persoonlijk bij betrokken was, de baron Beneventano del Bosco, maar ook het bestuur, Nederlanders, degenen die allemaal overreizen. Iedereen is zo enthousiast. Dus daar krijg ik echt een warm gevoel van. En terwijl er dus een groot praalgraf is in Amsterdam en hij ook wordt herdacht in Hongarije vanwege het redden van een groep Hongaarse geestelijken, moest er ook op Sicilië een permanente herdenkingsplek komen. Vereeuwigen is natuurlijk altijd mooi. De verhalen, het symposium, al dat soort dingen zijn vergankelijk. Dat is gebeurd. Dat zit in de herinneringen van mij en degenen die aanwezig waren. Maar in steen gegrift is niet voor niets iets wat we als uitdrukking gebruiken om het te vereeuwigen. Alle toeristen kunnen hier vanaf dat moment dit verhaal lezen in het Latijn, voor diegenen die het machtig zijn, in het Engels en in het Italiaans. Dode wilde dieren, zoals damherten en bruinvissen, werden altijd in de verbrandingsoven gestopt. Maar dat gebeurt nu niet meer. Nu worden ze teruggegeven aan de natuur en mogen ze vergaan op speciaal aangewezen plekken. Zeeland krijgt enkele tientallen van die kadaverlocaties. De volgende beelden kunnen trouwens als onprettig worden ervaren. Die linksachter ligt, die is heel vers. Er zitten heel veel vliegen op nu. Die proberen snel hun eitjes af te zetten, zodat hun larven optimale ontwikkelomstandigheden aantreffen. Iets rechts daarvan, die is al wat ouder. En daarvan is het vlees eigenlijk al helemaal weg. En die vliegenlarven die zijn ook allemaal al verspreid in de grond gaan verpoppen. Nou, en dan verder naar voren, daar zie je een geraamte met nog wat huid. Daar zitten eigenlijk nog alleen maar kevers op en wat mieren. Dieren die in de open lucht liggen te vergaan. We zijn het niet gewend in ons opgeruimde landje. Toch gebeurt het in een aantal natuurgebieden, zoals hier in Oranjezon bij Vrouwenpolder. En al is de dood hier om ons heen, tegelijkertijd krioelt het van het leven. Allerlei aaseters profiteren ervan. Ook bij deze kadaverplek voor aangespoelde zeezoogdieren. Nou, de grootste die hier rondloopt, dat is een vos. Maar hier komt ook wel eens een keer een steenmarter langs. En een bunzing komt hier langs. Maar hier op het strand heb je ook de grote mantelmeeuw, kleine mantelmeeuw, zilvermeeuw. En dan heel onverwacht eigenlijk heel veel strandlopertjes. Drieteenstrandlopers die vinden het geweldig om op zoek te gaan naar de vliegenlarven die zich in het zand verpoppen. Als je goed kijkt zie je allemaal putjes in het zand waar die vogelsnaveltjes naar binnen zijn gegaan op zoek naar die vliegenlarven. Uit onderzoek blijkt dat de ontbindende dieren honderden insectensoorten aantrekken. Vooral kevers en vliegen. De vleesvliegen, nou, dat is ook al een categorie die uit een tiental soorten bestaat. Dan heb je de bromvliegen. En die larven daarvan die vormen eigenlijk de hoofdmoot van de insecten die het voedsel verteren. Dan heb je ook nog allerlei kleinere vliegjes, die zitten meestal in de mest en de darminhoud. Wat ook heel erg leuk is, we hebben onderzoek gedaan en dan blijkt dus dat hier op het strand heel andere soorten zitten als net achter het eerste duin. En over duin gesproken, de sappen uit de kadavers lijken een soort pokon te zijn voor nieuw helmgras. Omdat dat zo dicht groeit, vangt het heel veel zand in. Dus in no time is zo'n plek begraven en groeit er een heel wilderig duin. Je ziet zo'n hoog duin, maar wat je niet ziet is dat daar 2-3 meter daaronder gewoon dode zeebeesten liggen. En dat die ervoor gezorgd hebben dat het duin zo hard groeit. Dit damhert is nog redelijk vers, maar als de temperatuur stijgt en de zon schijnt, kan het in een week tijd opgegeten zijn.
en blijven uiteindelijk deze stille getuigen over. Maar tot die tijd is het een hotspot van leven. Over een kleine week dan start de spannendste periode voor middelbare scholieren. De eindexamens beginnen. En om die tot een goed einde te brengen zitten ruim 3500 Zeeuwse scholieren nu niet met hun hoofd in de zon, maar in de boeken. Ik hoop dat het lukt, maar nu sta ik op zich wel gewoon goed voor. Dus dat scheelt natuurlijk ook wel natuurlijk. Maar het blijft natuurlijk gewoon heel spannend. Het maakt niet uit, ja, al sta je in het team, het is gewoon heel spannend natuurlijk. Het is een periode in je leven die je vast nog goed kan herinneren. De eindexamens. De laatste voorbereidingen voor die van dit jaar worden nu getroffen. En ook voor de school komt er best wat bij kijken. De laatste loodjes die hebben best wel zwaar gewogen voor sommige kinderen. Dus je merkt wel behoorlijk wat stress en spanning. En dan nog even, mevrouw, kan u nog even spreken? Hoe sta ik er nou precies voor? Wat moet ik doen? Dus ja. De afgelopen weken heeft de school de eindexamenleerlingen zo goed mogelijk voorbereid op de spannende weken. Want ze worden niet in het diepe gegooid. Oefenexamens, oefententamens, gesprekken met de mentoren, gesprekken met docenten. De oefenexamens worden nabesproken door de docenten, zodat ze echt weten waar ze op moeten focussen tijdens het examen, omdat ze daar dan tegenkomen. Ze oefenen dan echt ook om eens 3 uur in zo'n gymzaal te zitten, je te concentreren. Dus daar doen we wel van alles aan. Nu is deze gymzaal nog helemaal leeg. Maar straks zit het hier vol met zwetende scholieren die hun eindexamen doen. In heel Zeeland doen ruim 3500 scholieren hun eindexamen. En de meesten doen dat op het VMBO. Gevolgd door de HAVO en daarna het VWO. Het is dit jaar wel wat drukker in de gymzalen, want vergeleken met vorig jaar doen er dit jaar ruim 100 scholieren meer eindexamen. Ik heb nu natuurlijk al heel veel gewoon geleerd, dus ik ga nu gewoon puur examens maken en dan kijken van, nou ja, wat snap ik niet, wat snap ik wel. En dan gewoon in mijn boek kijken van, ja, wat moet ik nou eigenlijk precies doen. Ik denk dat dat wel gewoon de beste manier is voor nu. De eindexamens starten vrijdag 8 mei. Die dag komen er verschillende vakken aan bod, zoals Nederlands, wiskunde en bedrijfseconomie. Maar de spanning zit bij Sojun vooral bij een ander vak. Ik denk ook wel echt met het geschiedenisexamen, omdat het gewoon echt heel veel gewoon stof is en heel lang altijd duurt. Maar ik weet niet zo goed. Ik weet ook echt niet zo goed wat ik van moet verwachten eigenlijk. Dus, maar vooral gewoon geschiedenis, denk ik. En gewoon het leren ervan. Een beetje de stress ook die erbij komt komen natuurlijk. En als alle stress voorbij is het voor de school ook tijd om de leerlingen dan echt los te laten. En dat is soms nog best lastig voor de mentor. Dat doet toch altijd wel wat met je. Ja, neem je en ik zeg altijd, ik hoop dat ik iedereen die vlag in juni kan geven. En in juli jullie diploma kan overhandigen. En dan sluit je weer op een mooie manier af. En dan, je leeft er wel naartoe. Maar dat is ook weer goed zo. Ze hebben weer nieuwe plannen. Ze gaan lekker studeren. Dus ja. Eerst nog in de schoolbanken. En dan horen de scholieren op donderdag 11 juni of de vlag uit kan. Voor recreatieondernemers staat een spannend seizoen voor de deur. Wie gaat het redden en voor wie worden de kosten te hoog? Duidelijk is dat het een zwaar seizoen gaat worden voor iedereen. Omdat en de BTW op overnachtingen is gestegen en tegelijkertijd de energie- en personeelskosten al maar hoger worden. En niet alleen voor de ondernemers wordt alles duurder dit jaar. Dat geldt zeker ook voor hun gasten. Nou, wij vinden dat de prijzen de laatste tijd wel heel erg omhoog schieten. En we zien het ook op de terrassen dat het daar niet meer zo druk is als dat het een aantal jaren geleden was. Dus dat is zeker wel een verschil. Ja, wenn ich dann so sehe, dass ich auf manchen Campingplätzen über 100 € bezahlen soll. 100 € für? Für einen Tag. Für einen Tag. Da steht man dann mit seinem Wohnmobil da, hat noch nichts gegessen, noch nichts getrunken und zahlt dann 100 €. Und das finde ich also inacceptabel. Ne? Er komen al elk jaar steeds wat minder toeristen naar Zeeland. En nu zijn ook nog eens de prijzen flink gestegen. Dus recreatieondernemers houden hun hart vast. De grootste zorg is dat je het kunt blijven betalen. Daar komt het nu echt op aan. Energie, voeding, personeelskosten, dat is allemaal al duurder geworden. En dat is niet makkelijk. We zijn niet mee kunnen gaan de afgelopen jaren met de kostenstijgingen die ons zijn overkomen. En dan komt die BTW-verhoging dit jaar er ook nog eens bovenop. Ja, eens. En dat is
12% meer. We krijgen daar niks voor. Je moet dat echt gewoon afdragen van je bruto winst. Ja, ik denk dat dat echt ook voor een aantal partijen misschien wel dodelijk wordt. Dat het gewoon het laatste jaar kan zijn. Ondernemers willen de prijzen niet te veel verhogen en teren dus in op hun winst. Ja, dat is echt een zware last die erbij komt. Het is gewoon zo duur geworden dat je onderhand beter in een hotel kunt gaan zitten, zeg maar. Ja, maar ja, dat moet je willen, hè. In België en in Duitsland is de BTW niet zo hoog als hier, hè? Maar in Duitsland is het nog 7%. En veel Duitsers vinden ons al duur met vlees en met drank en noem het allemaal maar op. Ja, dat is ook gewoon zo. Het is heel erg duur en ja, niet uit te leggen, die BTW-verschillen. Wir kommen trotzdem, aber man schränkt die natürlich ein. Ne? Man geht eben nicht jeden Tag in der Strandbude, sondern man grillt dann irgendwo am Platz und verzorgt sich dann eben selbst und kocht auch schon mal. De prijzen zijn hoog en het aantal toeristen daalt een beetje. Ergens gaat dat pijn doen. Niet op de mooie nieuwe plekken, maar de vraag is, willen toeristen ook de hoge prijzen betalen op de mindere locaties? Je ziet zeker de koppen van de eilanden, daar gaat het natuurlijk prima mee. Maar ja, we noemen dat het achterland zonder dat vervelend te bedoelen. Daar zie je dat het als eerste zeer gaat doen. Dus ja, we moeten daar echt als Zeeland met z'n allen voor aan de bak, dat we dat beter neer gaan zetten met elkaar. Niet bij de pakken neer gaan zitten dus en laten zien wat Zeeland te bieden heeft. Deze week startte daarom een nieuwe promotiecampagne. We mogen best veel groter wezen op wat we hebben, want dat dragen we veel te weinig uit met elkaar. En juist die kracht, die trots van die Zeeuw, dat moeten we veel beter doen met elkaar. En daarnaast klinkt het pleidooi om de BTW weer te verlagen. Ja, ik zou zeggen, haal die maatregel door en ga terug naar gewoon 9%. Stimuleer dat toerisme. We hebben het al zwaar genoeg gehad. En de trouwe toerist, die blijft toch graag komen. De camping ligt vlakbij Renesse en vlakbij het strand en de hondjes zijn hier blij en dat. Het weer is altijd goed hier. Ja, het weer is altijd, meestal schijnt wel de zon. Zeeland is für mich einfach eine der schönsten Regionen überhaupt in Europa und einfach super. En daarmee zijn we in Vogelvlucht weer door de week heen gegaan. Meer verhalen uit Zeeland vind je natuurlijk altijd op onze site en in de app. Een heel mooie avond en een goed vervolg van het weekend.